Al goed 10 jaar wordt er in Haas manmachtig werken aan een replica van de Witte Zwaan, het schip van Willem Barents. Het schip is nou zo goed als klaar. Het tuig maakt er nog op en er zijn nog wat putsjes aan dek. Maar bouwmaster en vrijwilligers zullen weerom op de bouw en vooruit naar het moment dat ze met dit bijzondere schip onder zeil gaan zullen. Mijn naam is Kees Visser. Ik ben geboren in Koudem en mijn leeftijd is 22 jaar. Ik ben trouwd, ik heb 2 ben, ik heb 6 kleinkinderen en ja, dat gaat verder al de goede kant uit. Dus, en ik ben altijd de meubelmaker ben geweest. Nou, wanneer ik met het project kon beginnen, dat was na mijn pensionering als conservator van het behouden huis op de Schelling, het museum. En ja, met een fulltime baan heb je geen tijd om zo'n project van de grond te trekken. Dus toen ik die tijd wel heb, toen heb ik wat steun gezocht bij wat vrienden met ook maritieme belangstelling en ook met pensioen, Koos Westra onder andere. En toen hebben we maar een stichting in elkaar gezet om dit project rond te krijgen. Ik zie het dus thuis, we hebben een bedrijf verkocht, ik zie het op de bank. Ik denk, nou hier heb ik weer nog van. En toen zie ik een advertentie in de Frieslandpost gevraagd medewerkers te bouwen boten in Harlingen, de Willem Barents. En daar ben ik dus ingegaan en ik ben er nog naar zo'n hier. Wij kregen in ons werk wel eens een opdracht, maar dat besteed ik uit, want het was me te krom, te scheef. Het was vast precies, ik moest zelf in alle bochten en dat paste me gewoon niet. Maar deze opdracht is heel oors, want je werkt met alle mensen en dan weet altijd wel iemand hoe het moet. En dat vond ik wel leuk, omdat ik dus 50 jaar werkte heb met mijn broer, dat weer 2 man. En nu hier je 40 man om je heen en zo en anders. En dat vond ik wel leuk. Nou, dan altijd de pest hier. Iedereen rijdt het op. En als je broeken moeten, dan is het er niet. Vroeger had ik het werk weer. Nou, dan moet je over zijn, het moet altijd snel. Meer dan 1 uur klaar. Maar hier, hè, omdat alles scheef en rond, je zag het wel. Moest Kees Visser heel rustig worden. En dat zei ik niet. Want ik ben een man van Gaza. Ik zou wel even wat dom even avanceren. Klaar. Maar dat heb ik hier al geleerd. In die zone hier. Dat komt niet van mijn pensioen in de AOW. Dat heb ik hier geleerd. Omdat iedereen zei, Kees, het moet even rustig, het moet pasje. Nou, toen heb ik me dus inhouden. Ik zei, nou, dan ging ik maar plezier heen en ik zie wel hoe ver ik jullie kom. Dat past mooi, Kees. Maar dat ik zelf maken. Dat is mooi, no? Wat ben jij nog krijg aan het doen? Ik ben plank aan het boeren. Dus dat doen we het om warm te stoken. En dan zetten we de kracht en gewicht op. En samen dan komen we volgens een mal die we maken. Elke plank moet zo boegd worden dat er precies op het schip past. Een dreigputje. Ja? Past nooit in 1 keer. Nee, past het nooit in 1 keer? Waarom net? Nou, omdat het hout dan weer een beetje in de kromming krijgt. En dan zou je krijgt al, en dan heeft de past er, maar op die jongen gaat er soms samen 4 centimeter weer omheen. Het bouwen van zo'n scheepsromp, waarbij je begint met de huidgangen krom te branden en in vorm te plaatsen. Dat is een heel ongebruikelijk proces waar eigenlijk heel weinig mensen ervaring mee hebben. En om dat dan ook over te dragen naar vrijwilligers die nog nooit eigenlijk met scheepsbouw te maken hebben gehad, dat was wel een behoorlijke tour.
Maar dan ontdek je ook dat die bouwmethode ook juist gericht is op het werken met niet gespecialiseerde mensen. Want dat hadden ze 400, 500 jaar geleden ook niet. Dus ik zat eigenlijk in dezelfde omstandigheid als in het verleden. Als je de basiselementen 1 keer uitlegt, dan begrijpt iedereen waar het om draait. En kan je dus met niet ervaren mensen toch productief zo'n schip in elkaar zetten. Wat ik persoonlijk het mooiste vond, dan praten we even over de breedte van het schip, 4,34 meter. En daar moesten toen de zwieren dekbalken in maken worden, die gingen we dus rondzagen, hè, zo. En er moest op het eind van die balken een zwaluwstaart in komen, die paste dan precies weer in de gatje waar we maken hier, in de romp van het schip, werd die hele mooie balk, precies 4,34 meter. Mijn zwaluwstaart, dat is zo scheef, precies erin voelen. En dat vond ik hartstikke mooi werk. En dan viel ik met mijn handzaagje, viel ik me thuis. Ja, dit is voor die scherpe bocht. Ja, dit is mooi zo. Nee. We zijn knieën aan het uitzoeken. Dat zijn de versterkingsstukken. Geknikte stukken hout. Waarvan het belangrijk is dat de nerf ook goed met die bocht meeloopt. Dan blijft die knie sterk. En ja, die knieën moeten een speciale vorm hebben. We hebben dan ook een malle gemaakt voor de meest voorkomende knie. Net als 400 jaar geleden wordt de Willem Barents ook nu gebouwd met hout uit de buurt. De knieën komen uit het Fries-Drentse Wold. En die knieën, dit zijn knieën, die hebben we al even verkocht. Er is een keer een actie voor geweest. Dan kon je knieën kopen voor €100 per stuk, 88. En die winnen we binnen 2 weken kwijt. En als dan een knie kost, dan komt jouw naam in te staan, hoe je hitte of je bedrijf. Wij hebben er zelf in de familie ik stuk of jou wat 4 van kocht, maar de kleinkinderen hun namen, dus die ben vereeuwigd hier in dit schip. Het is een interactie tussen die groep mensen met verschillende achtergronden en ervaringen. En ik vind dat een heel avontuurlijk proces. Je moet er ook heel veel geduld bij hebben. En dan op een gegeven moment komt er toch vanzelf een soort dynamiek in de groep. En krijgt iedereen er ook zin in, want ze beginnen te zien wat het gaat worden. En dat is zo inspirerend dat men enthousiast wordt en steeds enthousiaster en soms nauwelijks meer kan stoppen. En dat hele sociale proces, dat is eigenlijk misschien nog wel net zo leuk als het hele technische verhaal van de scheepsbouw. Want iedereen doet wat. Het is niet de ene die maakt nou mooie knieën en de oren die rammen wat speakers op. Het gaat er dan, als je dat machinaal doet. Wat Jan dient heeft, maar die letters erin, dat doe ik dus niet. Ken ik niet door het bevestelijn. Ik moet wat het doen hebben, hup, schaven en rammen. En hij had er geduld van, ze noemen die vloer scherm uit schik en inketen. Ja, daar is hij geschikt voor, omdat hij wat geduld heeft. Maar ik ben een beetje, wat avanceren, wat gas aan. Prinses Margriet heeft vanmiddag in Haas de replica van het expeditieschip van de Nederlandse zeevaarder Willem Barents doopt. Ik doop u Witte Zwaan. En ik wens u en uw opvarenden een behouden vaart. Ja, ik ben hartstikke trots. Ja, bij alle her. Wat ik hem varen zag, en ik bedoel, hij vaart hier de haven uit dan en ik steen op elkaar met mijn timmervrienden en zeggen we, god jongen, wat hebben we een mooi stukje werk gedaan. En ik hoop dat er de wereld rondgeeft wat de bedoeling is, nou Nova Zembla. En in principe, mooi wij een keer mooi, maar op uw leeftijd en ik ben niet zo'n zeeman. Maar dat is de bedoeling. Maar ik hoop dat er jaren en jaren vaart. Want dan hebben we natuurlijk het heel goed gedaan.